Goedenavond, zondag 16 oktober. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het gaat misschien nog weken duren voordat er meer duidelijk wordt over de orka die gisteren tot 2 keer toe aanspoelde bij Katzand en daar uiteindelijk overleed. Het dier, een vrouwtje, wordt op dit moment onderzocht door medewerkers van de Universiteit Utrecht. Het is zeer zeldzaam dat orka's zich voor de Nederlandse kust laten zien. Hij is heel uniek. In de 30 jaar heb ik het nog nooit meegemaakt. En het is, volgens mij is het sinds 1857 de laatste keer dat er een orka voor de kust van Zeeland is gezien. Na een poging om het dier weer het water in te krijgen, werd gisteravond laat duidelijk dat de orka zeer verzwakt was. Het was heel bizar. In het begin lag hij heel rustig, het dier. En rond 1 uur of 11:15 s'avonds begon hij te bewegen. En dat was een teken dat hij aan zijn laatste strijd begon. En toen heeft de dierarts ingegrepen en heeft een kalmeringsmiddel toegediend. Hierdoor verliep volgens deskundigen de doodstrijd relatief pijnloos. Orka's leven in de noordelijke Noordzee in de buurt van Schotland en mogelijk is het dier verstoten. Ze zwemmen met 2, 3, 4, 5 paren, stuks aan elkaar of meerdere grotere groepen. En als het ziek of zwak is, dan wordt het verstoten door de familie. Ja, en dan gaat het zwerven. Of dat ook in dit geval gebeurd is, moet de komende weken duidelijk worden. Een doneeractie voor Arthur Robinson, een van de eerste commando's die het strand van Vlissingen opliep op 1 november 1944, is succesvol verlopen. Robinson vocht in Frankrijk, België en op Walcheren. In augustus overleed hij en Vlissingen was verpakt in zijn laatste wens. He died aged 98 on the 20th of August. He wanted his ashes scattered in Flushing. And we really feel we have to do this. Maar de verzorging tijdens de laatste maanden van Arthurs leven moest volledig uit eigen zak betaald worden. Met grote gevolgen voor de situatie van Tim en zijn vrouw. It took all of his money and quite a lot of ours because what he didn't, when his money ran out, we had to foot the bill. It left us with quite a considerable hole in our money. Een vriendin uit Middelburg van Arthur en zijn gezin zette een doneeractie op poten met de hoop geld op te halen voor het vervoer van Tim en zijn vrouw en natuurlijk de as van Arthur. I hope that we, with your help, will be able to do this. Thank you very much. De actie heeft in 2 dagen meer dan genoeg opgebracht om de as van Arthur op 1 november in het bijzijn van zijn zoon en schoondochter uit te strooien over het Vlissingse Uncle Beach. Zeeuwse scouts maakten vandaag deel uit van een wereldwijd evenement. Vanuit het scoutcentrum aan het Veersemeer werd verbinding gezocht met de rest van de wereld. En daar was een stukje huzarenwerk voor nodig. Achter ons staat een toren gemaakt van palen en van touw. Verder niks. En die is in een week tijd opgebouwd door een aantal vrijwilligers. En die heeft een mooie hoogte bereikt van een meter of 43. Met de zendmast kunnen de scouts achter een ouderwetse radio op zoek naar zielsverwanten. In tegenstelling tot de telefoon en het internet vereist de radio een set aan regels, zoals het uitspellen van je naam in radiotaal. Hoi, ik ben Riciano. Romeo, India, Sierra, Hotel, Alpha, November, Oscar. Het thema van het evenement is door deze scout goed opgepikt. Je leert ook andere mensen kennen hierdoor en dus van vroeger deden ze het anders en nu doen we het zo. En zo leer je ook andere mensen kennen uit het buitenland of denkt van, hé, die ken ik niet en dan weet je meer van die mensen. Na vandaag wordt de provisorische radiotoren weer opgeruimd. De bedoeling is dat die dinsdag weg is. Fotograaf Peter Verdurmen heeft een boek uitgebracht met 23 portretten van Zeeuws-Vlamingen. Gemaakt tijdens de coronapandemie. Ik was in IJsendijken bij de kapsters, bij de kapsalon. En toen viel me op dat ze mondkapjes droegen. En dat triggerde me wel om ze te vragen of ik hun mocht portretteren. Wist je toen al wat er zou gaan gebeuren, wat die pandemie ging inhouden? Ja, als je de kranten las, was het wel duidelijk dat het een grote impact zou hebben, ook op ons leven. Op de foto's zien we allerlei mensen. Iedereen had met de pandemie te maken. De IC-verpleegkundigen, maar ook gewoon de mensen in de zorg. Een mevrouw die in een supermarkt werkt. Alle verhalen. Iemand die
een klein volkscafeetje heeft en die 1,5 jaar dicht moet in Hoofdplaat. Verdulmen is ervan overtuigd dat zijn boek uiteindelijk een historisch document is geworden. We dringen het, het wordt allemaal naar de achtergrond gedrongen. Hè. We zijn bijna vergeten, maar het is absoluut een periode die we ons moeten blijven herinneren, denk ik. De kwetsbaarheid van het leven. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport. Ja, het is strandcross vandaag op de boulevard in Vlissingen. Zometeen zie je in Omroep Zeeland Sport de hoogtepunten van de belangrijkste klassen. En verder in de uitzending veel voetbal. Er zijn samenvattingen van Hoek tegen Dovo in de 3e divisie. En Terneuzense Boys tegen CVV Zwervers in de 1e klasse. En we komen nog even terug in de uitzending op de derby in de 4e divisie tussen Kloetingen en Goes. Mooie wedstrijd, mooie ambiance. En die zie je zometeen ook in Omroep Zeeland Sport. Tot zo. We hadden vandaag vrij zonnig weer, met vooral in de ochtend brede opklaringen. En daarbij liepen de temperaturen op tot ongeveer 18 graden met een matige zuidwestenwind. Op de weerkaart worden we eigenlijk beïnvloed door een depressie ten zuidwesten van Ierland. En die zal de komende dagen fronten en buienstoringen op ons afvuren. De eerste storing ligt voor vanavond al op het programma. In de loop van de avond trekt hij door naar het noordoosten en in de loop van de nacht wordt het dan geleidelijk weer droog. Het is wel bewolkt en het is niet koud met een minimumtemperatuur rond 15 graden. Morgenochtend is het in eerste instantie nog droog, maar al gauw gaat de bewolking dikker worden en krijgen we te maken met regen. Er is ook kans op enkele buien en de maximumtemperatuur die is ondanks de bewolking en neerslag toch best wel aan de zachte kant met 18 à 19 graden. De wind komt uit het zuidwesten en wordt matig. Dinsdag hebben we ook te maken met buien afgewisseld door zon en vooral in de middag zijn er minder buien en meer zon bij ongeveer 18 graden als maximumtemperatuur. De woensdag verloopt vrij zonnig met een oostenwind en 17 graden en op donderdag zijn er weer buien. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.